Ken je dat gevoel? Je bent naar de club geweest in de tijd dat er nog contant geld was. Al je geld is op, maar je moet naar de wc. Maar die wc vraagt 1 euro. Die man geeft jou zijn laatste muntgeld of haar laatste muntgeld. Aan dat moment moet ik denken als ik deze comment lees. Het is nostalgisch. Het is gewoon freaking nostalgisch. Ken je die pokoe? I am not my hair. Wij zwarte vrouwen zijn meer dan ons haar. Kijk, wij weten dat ons haar heel mooi is, heel bijzonder is. Er is niemand op de wereld met kroeshaar. Niemand. Maar sluikhaar hebben ze in India, in Europa, in Zuid-Amerika. In de Arabische gebieden hebben ze sluikhaar. Nothing special. Kroeshaar, type 4 haar. Waar op de wereld zie je dat anders dan bij zwarte mensen? Come again? Dus op een gegeven moment groei je uit het idee van je bent je haar. Want ons haar is zo bijzonder. Het is gelukt om ons niet aan ons eigen haar te laten wennen. En om ons niet van ons eigen haar te laten houden. Maar die tijd is al zo lang voorbij. De tijd dat deze comment mij pijn zou doen, ik kan me niet eens meer herinneren gewoon. Weet je waar je over praat? Heb je ooit mijn haar gezien? Ik heb mijn haar 2 keer afgeschoren. Allebei de keren was het een traumatische gebeurtenis. Ik weet niet of je echt een vrouw bent, maar als je echt een vrouw bent, ga je begrijpen waarom ik dit heb gedaan. 2 keer aan toe. I don't know. Anyhow, als zou ik geen haar hebben, toch? Ik zal het feit dat ik geen haar heb ownen, claimen. This is me. Als iemand daar wat op te zeggen heeft, I don't care. Voel jij je nu beter? Omdat jouw waarde in jouw haar ligt? Ik ben daar al voorbij, die level. Ik wens jou heel veel plezier. Can't relate.